goedemiddag. We staan hier bij iets heel speciaals. Er heeft vandaag een Charlotte, die ken je wel natuurlijk, heeft een tunnel gegraven naar Dordrecht. En dan ziet gewoon zomaar een tunnel. Charlotte woont in Hendrik-Ido-Ambacht. Dus gaat helemaal onder Ambacht door. Helemaal onder Zwijndrecht door. Onder de rivier door. Naar Dordrecht. En we hebben Charlotte hier bij ons. Charlotte, ja, hi. Ja, hi. Hoe ben je zo op dit idee gekomen? Ja, ik heb wat tijd over gehad de laatste maanden. De zomer was ook rustiger dan ik dacht. Dus ook, corona. Ik heb bij aardrijkskunde geleerd dat zeg maar, nou ja, het is best wel warm en ik wilde koelten. En op het strand doen ze dan een kuilen graven. Ik dacht, oh, nou, doe ik ook. En dan ga ik kijken hoe ver ik kom. Ja. Nou, super groot geworden. Ik had zoveel tijd. Ik ben maar doorgegaan. En nou komt hij aan de andere kant van de rivier uit. Geweldig. Ja. Kunnen we even kijken? Daar zijn we natuurlijk hartstikke benieuwd naar. Ja, ja, ik heb hem hier. Nou, kijk maar even. Zo. Ja. Oh. Ja. Hij is echt, het is super donker. Kom maar even kijken. Hij gaat hier rechts, volgens mij gaat hij hier rechts het hoekje om, hè? Ja, er zit een bochtje wel in. Dus ja, want ja, je moet wel onder die rivier door. Ja, precies. Het is een hele, is het een trap naar beneden? Een hele lange trap naar beneden? Of gaat hij zo en dan recht? Het is eerst het trapje en daarna wordt het wel een beetje gekronkeld, maar is het eigenlijk wel recht. Ja, maar heb je niet meer veel problemen gehad? Ja, het lukt niet om je elektriciteit aan te leggen. Oh ja, oké. Dus geen licht, Zullen we gewoon gaan kijken? Ja, nee, ga jij maar kijken. Ik ga kijken. Ga mee. Niet vergeten, het wordt wel een beetje kleiner. Dus je moet wel... Oh. Dan stoot je je hoofd of zo, of je teen. Oké. Ja. Nou ja, ik ben benieuwd. Ja, ga maar kijken. Oké. Het is heel smal ook hier. Je hoort het gelijk. Al wel huiselijk gebleven. Oeh, het is het kastel nu. Oh, Rick? Ja! Als je bij de uitgang komt, Eerst even drie keer kloppen. Waar? Op de deur, aan het einde van de tunnel. Aan het einde van de tunnel. Aan het einde van de tunnel. Oké. Oké, was dit halverwege dat stukje om te bukken? Of was op, voor mij, hier is het een beetje, er zit ook iets vochtigs hier. Wat? Dit is plasjes. Dit is harig. Oké, we gaan even sneller. We zijn er. Ja, toch niet. Sorry man. Zo'n bonk. Oké, moet je hier weer omhoog? Het lijkt hier een klein beetje omhoog te gaan. Oh, wacht. Charlotte heeft hier zelfs een glijbaan ingezet. Ik heb hier de trap gevonden volgens mij. Oké. Pas op voor je hoofd hier. Joep, is er weer eens omlaag. Draagbalk. Dit is wel echt het einde, ja. Het is helemaal een beetje kleffig en zo, hoor maar. Oh, andere kant. Oh joh. Hoor je dat? Ja. Een beetje water en zo. Dordrecht zit natuurlijk water vlakbij. Ja. Oké, drie keer kloppen, Charlotte. Ja. Oh, je komt hier vandaan. Jeetje, je moet echt nog een stuk omhoog zo. En die glijbaan zit dan aan de rechterkant. En dan kom je hier omhoog met een trap, wenteltrap zo omhoog. En dan gaan we deze kant op en dan gaan we kijken waar we uiteindelijk uit zijn gekomen. Joh, dit is het station. We zijn gewoon bij het station. Hoe krijg ik dat nou voor elkaar, Charlotte? Niet normaal. Echt vet. Echt super. Wie gaat er nou een tunnel graven naar Dordrecht? In zijn eigen achtertuin. Gewoon beneden in de kelder. Niet normaal. Vet toch? Echt gaaf. Tot naar jou.